Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator. Een informatief programma. En wij nodigen mensen uit die denkers en doeners zijn en die passie hebben. En daarom is aangeschoven meneer Kammaert. Kammaert, ja. Ja, burgemeester van de gemeente Sluis. Waarnemend. Ja, waarnemend. Ja, waarnemend is eigenlijk... de enige betekenis ervan is dat mensen kunnen weten dat je hier tijdelijk bent. Maar voor de rest heeft het geen enkele betekenis. Je bent in volle rechten. Je wordt ook geacht voluit te acteren. Dus ja, ik laat meestal ook bij de ondertekening van brieven dat waarnemend wel weg. Omdat het voor sommige mensen ook wat verwarring schept. Want die denken dan dat je een soort halve burgemeester bent met halve bevoegdheden. En dan denk ik, ja, dat kunnen we niet hebben natuurlijk. Nee, bevoegdheden zijn hetzelfde. Ja. En tot hoe lang ga je door, is de planning? Ik heb nog 2 maanden te gaan. De nieuwe burgemeester die komt op 6 oktober. En ik blijf tot die tijd hier. En de burgemeester is mevrouw? Dat is mevrouw Marga Vermu. Marga Vermu. Zij is in Zeeuwse. Okay. Komt uit Bosselen, als ik het goed begrepen heb. En ze is goed vertrouwd met allerlei aspecten die hier ook spelen. Okay. Dus ik denk dat het een prima burgemeester zal worden. Oké, maar is dat definitief of moet het nog? Nee, nee, formeel is het niet definitief. Nee? Want wat moet er nog gebeuren? zij moet nog benoemd worden door de kroon. Oh. Maar ze is gekozen door, ze heeft alle procedures doorlopen, ze is gekozen door de raad. En ja, nou ligt het bij Binnenlandse Zaken om dat verder af te wikkelen voor de benoeming van de kroon. Maar dat is in 99 tot 100% van de gevallen een formaliteit. Oké, nou dan gaan we gewoon zeggen dat u burgemeester bent. Dus zo is dat. Ja, en wat doet de burgemeester nou? Nou, ja, behalve hier bij mij op tafel zitten in de studio. Ik kom bij Scheldemond, in Scheldemondig, nee. Ja. Nou ja, laten we zeggen, de basistaken zijn toch dat je voorzitter bent van het college van BMW en van de gemeenteraad. En dat brengt allerlei dingen met zich als voorbereiden van vergaderingen, het leiden van die vergaderingen en uitvoering geven eraan. Een burgemeester doet in mijn geval toch veel op het gebied van veiligheid en overlast en handhaving. Ook regionale contacten probeer ik goed in de gaten te houden. En dan verder heb je natuurlijk heel wat representatieve dingen. Maar ik vind het altijd leuk om te zeggen dat die dan komen na de 50-urige werkweek. Dus dat komt er dan wel bovenop. Hè. En dat is uw passie ook een beetje? Ja, maar het is niet zo dat het voor mij een formaliteit is. Ja. Ik heb echt heel vaak dat ik denk van een van de belangrijke... Kijk, mensen zeggen wel eens van ja, lintenknippen, hè, dat is dan de burgemeester. Maar het is veel meer dan dat. Als ik naar een bruidspaar ga wat bijvoorbeeld 65 jaar getrouwd is... Dan kijk ik ook van wat zijn dat voor mensen. En dan ga je met die mensen in gesprek. En wat heel belangrijk is dat je ook van hen iets kunt opsteken. Van hoe hebben ze in het leven gestaan? Hoe zijn ze door moeilijkheden heen gekomen? Ja. En dat zijn soms hele verrijkende gesprekken. Ja. Nou, ik heb nagevraagd van hoe en wat. Ja, en u bent een mensenmens. Oh ja? Ja, dat werd overal verteld. Dat is dan goed. Mooi hè? Ja. Goed. Uw dagelijks werk. U bent vanmorgen begonnen op maandagochtend. Dan gaat u fluitend naar uw werk. Ja, hoe doet u dat? Ja, nou ja, fluitend. Ik ga hier niet staan fluiten. Maar met de fiets of met de auto? Nee, ik woon vlakbij het gemeentehuis, dus daar ga ik te voet. En in dit geval ben ik met de auto gegaan omdat ik tussendoor ergens naartoe moest. Oh, ja. Nou, maandag is wel een hele bijzondere dag en de dinsdag ook. Op dinsdag hebben wij BMW, dus dan beginnen we altijd met een BMW-vergadering. Overleg, ja. En maandag is dan meestal de dag waarop ik intern overleg heb. Dus dan praat ik eerst even door de agenda van de week. Ja. Ik heb dan overleg met mensen, bijvoorbeeld uit de hele sector veiligheid. En kijken hoe het gegaan is dit weekend. We hebben ook afspraken met de politie dan. En ik heb meestal ook die dagen gesprekken met mensen buiten de deur. Ga ik op bezoek. Ja. Zo ben ik vandaag nog in Hoofdplaat geweest. Om te kijken hoe het daar gaat met de ontwikkeling van de horeca en de bed- en breakfast voorziening. Ja, dus voornamelijk veiligheid en horeca en alles wat ermee samenhangt. Ja. Dat valt onder uw portefeuille. Ja, ook. Zijn er nog meer? Er zijn allemaal te vermelden waard, maar springt er nog iets uit waar u veel tijd aan besteedt? Ja, de gevolgen ervan. Dus dat is dan met name de horeca. De hele veiligheidsregio, dus dan gaat het om het aansturen van de veiligheidsregio Zeeland, waarbij je goed moet kijken hoe zit het met brandweer, hoe zit het met de veiligheidsdiensten. Ik ga dan met name met de andere collega's in het algemeen bestuur over hoe financieren we dat, waar zitten de knelpunten, wat moeten we nog verbeteren. En al met al is dat toch een vrij stevige taak hoor, die nogal wat uren vergt. Ja, en ook belangrijk.
Ja, het is zo dat Essentieel. pas geleden bij de veiligheidsregio dus een onderzoek is gebeurd. Waarbij knelpunten aan het licht zijn gekomen. Wij hebben die besproken en daar oplossingen voor aangedragen. Die worden nou uitgevoerd. Ja, daar moet je het dan ook over hebben met elkaar. Hoe ga je dat doen? Hoe gaat dat? Hoe zit de voortgang daarvan? Dus Ja. dat is, het is belangrijk. Maar jullie hebben ook overleg met andere gemeentes. Ik heb begrepen dat Ja. er een vereniging van Nederlandse gemeentes zijn. Ja. 388 leden of zo? Ja, maar daar doen we relatief weinig aan hoor. Het is zo dat, nou laten we zo zeggen, wij doen dat dan vertegenwoordigend. Er zijn daar commissies en er is een algemeen bestuur. Sluis zit niet in het algemeen bestuur, Zeeland heeft daar 1 vertegenwoordiger in. En wie is dat? Dat was de burgemeester van Goes, moet ik zeggen, want die is geloof ik nu weg. Maar we hebben daar 1 vertegenwoordiger in en daar hebben we overleg mee, die brengt dingen van ons in. En in de diverse commissies proberen wij ook invloed te gelden via de vertegenwoordigers die we daar hebben. Dus wij zijn wel goede aanhangers van de Vereniging van Nederlandse Gemeenten. Maar laten we zeggen, in de uren die wij daar in directe zin insteken, is dat beperkt. Dat voltrekt zich vooral via onze vertegenwoordiging. En dat kan ook wel dat onze vertegenwoordigers bellen of dat een brief sturen. De Vereniging van Zeeuwse Gemeenten hebben we natuurlijk ook. Die zorgt ook voor de voorbereiding daarvan. En daar zitten we dan wel weer in. En dat is dus heel veel vergaderen, Ja. bespreken, overleg, Ja, bemiddelen. ja, nou bemiddelen, dat is eigenlijk veel meer binnen de gemeente. Oké. Als je het hebt over knelpunten die gerezen zijn, het is toch zo dat ja, er soms wat conflicten zijn op allerlei terrein. En dan probeer ik nog wel eens met collega's en mensen in huis om te kijken of we daar iets in vlot kunnen trekken. Of we een oplossing kunnen vinden, of dat we een weg kunnen wijzen. En ik vind dat ook een van de belangrijkste rollen die ik zelf heb eigenlijk hoor. Ja. Om als burgemeester en vanuit de onafhankelijke positie belangen te kunnen wegen en te kunnen zeggen van ja, dit is een element, maar dat is ook een element. En hoe kunnen we nou tot elkaar komen? En dan zijn er verschillende mogelijkheden soms. Vaak is dan wel dat mensen daar zelf nog een keuze moeten maken. Dus ik kan wel wat aandragen en zeggen het lijkt me dat dat de goede weg is. Maar ja, ze moeten uiteindelijk zelf de keuze maken, moeten ze ook willen. Maar af en toe lukt het wel om mensen ook bij elkaar te brengen en om iets te bereiken. En dat vind ik dan wel een van de mooiere kanten van het vak hoor. Ja, mooi. Ja, het is echt een vak, hè? Het is een ambt. Het is een ambt. Het is een ambt, omdat het 7x24 uur is. Maar het heeft ook vakmatige kanten. Het is een ambt, een soort ambacht. Je bent vaak bezig om dingen te maken, om te zorgen dat iets tot stand komt. Te zoeken naar oplossingen, naar wegen. Om te gaan met knelpunten, met frustraties van mensen of instanties. En ook om te gaan met vrolijke dingen, want dat gebeurt natuurlijk ook. Ja. Even een vraag, hoe lang bent u eigenlijk al burgemeester zo als persoon? Ja, ik denk zo 23 jaar. Zo, Ik ben ooit begonnen in Simpelveld in Zuid-Limburg. dat is Zuid-Limburg, ja? En toen ben ik naar Oldenzaal gegaan, toen naar Velzen. Dat is Twente, Gelderland? Velzen, dat ligt bij Oh nee, Amsterdam. ja, Velzen. Oldenzaal ligt in Twente. En Twente, ja. Ja, En dan toen? heb je een periode gehad nog in Velzen. En toen na mijn pensioen ben ik nog waarnemer geworden in Stedenbroek. Dat ligt links van Enkhuizen. Dat omvat bijvoorbeeld boven Karspel, Grotebroek. Lutjebroek ligt er ook in, dat is ook wel interessant. Oh ja, vroeger. Burgemeester van Lutjebroek en van Simpelveld. Dus dat, Dat zegt wel wat, ja. Ja, Dan gaan we de humorkant op Die natuurlijk. Kerkstradeel moet eigenlijk ook nog, maar goed, dat zal Komt niet dat lukken. nog? Nee, Oh, dat komt dat niet zal wel niet lukken. Is dat uw laatste periode als waarnemer? Of zegt u van, Nou, ik heb, als ze me roepen... ik heb er wel, ik denk voldoende wel gehad. Nou, ik heb nog 2 jaar in Roermond gezeten en ik ben ook nog, dus nu hier. Ik weet het niet. Ik kan nog niet echt een definitieve uitspraak over doen. Nee. Maar na deze periode neem ik in ieder geval even time-out. Dat wel. Time-out, daar heb ik meer van gehoord. Time-out, daar zitten we Nee, nu. daar zitten we nu Ja, toch. zeker. Maar we gaan er even verder, hè? Ja, ik speel er even op in. Hè. Ja, dank Dus, u wel. Op de actualiteit. Ja, de actualiteit. Nou, burgemeester, wat vindt u het mooie eigenlijk aan Sluis wat betreft toerisme? Toerisme, ja... Even, Gemeentesluis. Ja, heel de gemeente. Ja, wat vind je daar het mooie aan? Laat ik zo zeggen dat wat wij allemaal zien, Nederlanders, hè, in de toeristische gebeuren, dat is onze kust. En wat ik er heel mooi aan vind, is de manier waarop we dat hier hebben vormgegeven. Dus met een beperkt aantal strandpaviljoens, waar dan zich mensen kunnen clusteren voor een drankje, wat ook, eten. Met een steeds betere kwaliteit ook, dat groeit enorm.
En ook dat daardoor de kust zelf, de strand, eigenlijk heel rustig en overzichtelijk blijft. Ook als het heel druk is, dan heb je toch het gevoel van rust. En het is minder dan in het westen, waar ik dezelfde, dus ja, in Namuiden heb ik gezeten als burgemeester Velzen, waar we dan strand ook hadden, niet een beetje, maar veel, met strandtenten. En was het over het algemeen toch drukker. En ik vind de rust die dit uitstraalt hier vind ik heel belangrijk. En wat ik volstrekt onderbelicht vind, en daar zouden we volgens mij ook nog wel wat meer mee kunnen doen, dat is eigenlijk de geschiedkundige achtergrond van dit gebied. Oh, vertel. Nou ja, als je kijkt naar West-Zeeuws-Vlaanderen, maar het gaat een beetje voor heel Zeeuws-Vlaanderen, maar laten we nou even tot onze gemeente beperken, West-Zeeuws-Vlaanderen, dan zie je daar dat de hele Nederlandse geschiedenis zich daarin voltrokken heeft. Alles wat wij op school leren, dat zie je hier terug. En ik denk dat heel veel mensen dat ook zal aanspreken. Dus als je een keer een regenachtige dag hebt, dan is het bijvoorbeeld heel interessant om eens een keer naar Aardenburg te gaan. Daar Romein. Aardenburg is Romein, even simpel gezegd. Nou, dan heb je de Viking. Er zijn ook nog wel wat punten. Rond 800 zo, ja. Ja, dan krijg je weer wat verderop in de tijd de Vlaamse renaissance. Dus Sluis met Brugge, Gent, Damme. Misschien de monniken nog van tevoren zo? Ja, de monniken zitten ook nog ervoor af. Nou, dan heb je, dat is toch een hele belangrijke periode. Nou, de VOC-tijd is ook hier 1600 te zien. Ja. Zei dat het accent al wat meer ligt bij Middelburg en Vlissingen, maar dat heeft toch zijn uitstralingseffecten. Neem bijvoorbeeld de agrarische revolutie. Het is altijd een agrarische streek geweest, met ook zijn achtergronden van watersnood en dergelijke. Nou, nog 2 dingetjes zou ik willen noemen. Dat is de Eerste Wereldoorlog. We hoorden altijd dat Nederland neutraal was, maar moet je realiseren dat in dit gebied, in de Eerste Wereldoorlog, 1 miljoen Belgen zijn opgevangen. Ja. Dat is natuurlijk, in het huidige vluchtelingendebat, is dat een fascinerend gegeven. Als je ziet hoe we daar nu over discussiëren, dan wil ik dan even nu een standpunt over nemen, maar het is wel zo, dat is dat vergelijk met wat toen gebeurde. Nou, dan heb je natuurlijk de Tweede Wereldoorlog, waarbij eigenlijk niemand weet dat echt een belangrijke doorbraak van bevrijding van Noord-Nederland, van Nederland in totaal, in de Slag om de Schelde is gebeurd. Nou, als je dat mensen goed aanbiedt, dan zijn dat hele interessante gebeurtenissen die ook op plekken zijn aan te wijzen in het land. Bijvoorbeeld ook de hele herbouwarchitectuur is ook een redelijk onderbelicht aspect. Er zijn heel veel plekken in onze steden die vernietigd zijn in de oorlog, waar je dus hele interessante vormen van herbouwarchitectuur tegenkomt. En wat ik uit Nederland weet, is dat in de studies architectuur ook steeds meer gewaardeerd wordt. Er komen studenten ook kijken hier hoe dat gebeurd is. Zo'n Ledeltheater bijvoorbeeld is daar een heel interessant voorbeeld van in Oostburg. Dus ja, als je het hebt over toerisme en recreatie, maar toerisme ook, dan maak je echt bij mij altijd heel veel los. Omdat ik daar heel veel facetten in zie, die ook nog onderbelicht zijn en die uitgebouwd kunnen worden. Nou, ik zie al dat u dan met passie spreekt. Ja, de passie, ja. U bent in Zeeuws-Vlaanderen geboren. Ja. Kunt u even vertellen wat uw levensverhaal een beetje is? Zo van, ja, nou, u bent geboren in Hulst. In Hulst, oh. Ja, Mijn vader is in Hulst gaan werken. En die is geboren in IJsendijken. En er zitten al wat kamers in de buurt van IJsendijk en Schoondijken. Dan zijn we wel al heel snel vertrokken uit... Ik ben dus met mijn ouders heel snel vertrokken uit Zeeuws-Vlaanderen. Ik heb daar 4 jaar gewoond en ik ben er eigenlijk nu pas weer langere tijd in terug. Maar in de tussentijd, omdat mijn familie hier nog woonde, zijn we hier dus heel vaak met vakantie terug geweest. Dus 50 jaar geleden zat ik al op de visserijdagen in Breskes. Ja. En het is ook wel weer fascinerend, want nu heeft dat een sterk braderie-karakter. Ja. En ik vind het prima georganiseerd. We hebben een pas weer achter de rug. Het is heel gezellig en goed. Maar toen lag dat accent ook nog veel meer op die visserijen. Dus dat je die boten die helemaal opgetuigd waren en ook veel meer Breskes vissers nog. Dus ik heb eigenlijk wel veel band met Zeeuws-Vlaanderen gehouden. Ja. En waar hebt u gestudeerd? In Nijmegen. In welke richting? Staatsrecht en gemeenterecht. Oh, en daaruit dan burgemeester? Ja, dat is een beetje, ik heb me altijd wel geïnteresseerd voor hoe de overheid georganiseerd was. Okay. En dan vooral hoe je als overheid een band met mensen aan kunt gaan. Dus hoe je het zo organiseert dat mensen zich tevreden voelen en zich goed kunnen ontwikkelen. Maar ik heb voor ik burgemeester werd ook nog 17 jaar bij de vakbond gewerkt. En welke?
Het CNV. CNV. Ben ik uiteindelijk als vicevoorzitter gestopt landelijk. En toen heb ik mijn wens om burgemeester te worden gevolgd. Oké, en dat is gelukt? Ja, dat is gelukt. Ja, dat is zeker. Dat is meer dan gelukt, ja. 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 Mooi. Nou, u komt uit Hulst en u hebt ook die band natuurlijk met Zeeuws-Vlaanderen. Hebt u nog voor de Scheldemonding een wens, een passie die u nu uit kunt spreken voor de toekomst, bijvoorbeeld van de ontwikkeling van de recreatie, of hoe ziet u dat? Nou, wat ik denk dat we in de Scheldemonding, en dan met name Zeeuws-Vlaanderen, als ik het daar toch even toe mag beperken, hè. Maar dan heb je ook de Scheldemonding in zijn totaliteit ook wat te pakken, dat we elkaar meer gaan opzoeken. De verhoudingen tussen mijn collega's is eigenlijk wel goed. Maar ik denk dat de gemeenteraden toch meer met elkaar nog zouden kunnen doen. Ook in dat Zeeuwse verband. Ook in Zeeland elkaar nog meer opzoeken. En wat Zeeuws-Vlaanderen betreft, versterking van de relatie met Terneuzen en Hulst. Die kan veel beter. Het is geen waardeoordeel, maar gewoon we kunnen meer samen doen. En dat kan eigenlijk nog wel leiden tot bezuinigingen bijvoorbeeld. Dat je zegt van nou, we kunnen dingen goedkoper doen. Beter en goedkoper. Waarbij ik onmiddellijk zeg wel met behoud van de eigen identiteit. Want ik zie echt niet nodig nu om Sluis en Terneuzen en Hulst te laten fuseren. Maar je kunt wel meer samenwerken. En we kunnen ook veel meer doen over de grens. Daar ligt echt nog een geweldige uitdaging. Als je nagaat dat Zeebrugge heel dichtbij is. Ik heb daar met een collega in Damme wel eens over gehad. Die is ook directeur van de zeehaven daar. Van ja, kunnen we daar niets over hebben met elkaar? En gelukkig heeft de raad voor de nieuwe burgemeester in de profielschets dat ook opgenomen. Dat zij, kan ik nu zeggen, want ze zal het wel worden, dat zij daar ook echt stevig naar moet kijken. En dan kun je denken aan economische belangen, maar je kunt ook denken aan voorzieningen die je met elkaar gaat treffen. Dat wij voorzieningen treffen voor het gebied daar. Zullen we ook wat doen aan de krimp hier? Nou ja, je moet dat goed met elkaar overwegen, elkaar opzoeken. Ja. Nou, voor het einde van deze aflevering heb ik nog een vraag. Ja, dus dat kan. Ja, Eentje maar. Ja, ik heb een vraag over mijn eentje. Oh ja. Ja, ik ga in mijn eentje op pad. Ja. En dat is een ander programma. Ja. En ik ben met burgemeester Jetten in de laatste werkweek op pad geweest. En nu wil ik met u ook de laatste week, dat zal eind september zijn, op pad. Ja. En daarom wil ik u vragen om daar ja op te zeggen. Ik ga dat doen, Ja? maar even voor kijkers? thuis. Het eentje, Ja. het is een eentje, een eendauto. Hè? Ja, nee, in het auto. Het is niet zo dat ik met jou in je eentje op pad ga. Nee, We gaan met z'n tweeën. Met z'n tweeën op Met z'n pad. tweeën. Ja, gaan we doen. Bijzondere Dankjewel. plekken. Oké. Ja, gaan we Ja. doen. Ja.